testig op die 1000 testig. Ik denk dat ik ook altijd mijn ogen zie. Onthou. Ik geloof dat wat je afgeeft. Het Ja. resultaat. Het wijst die eindresultaat. Draai jouw naam. Dat is jouw naam wat daarop is. Verstaan je? Maar op de einde van de dag zie je niet, dat is kakkie. En dan zie je, wij hebben een kak gebouwd. Verstaan je? Of wij hebben een kak gemaakt. Nee, kijk. Weet je hoe lang toen ik al mijn managers in die koers heb? Ik ging mijn managers in die koers met amper 1,5 jaar. Die één keer, één van mijn Excel-spreadsheets wat er één was, hier in die medemisheid, hier in die balances uit. Die één keer. Weet je hoekom? Want ik maak dus ik 3 keer achter elkaar. Je maakt zin. Ik maak dus zeker aan, tot bij van ik weet niet geld met als jij het percentage uit is, hij kan alles oplossen. Nou, als hij kan met mij al, dan is het zeker. Ik zei maar dat is niet top. Je hebt een zin gaan zoeken. Weet je, Je wil ook gaan zoeken. als hij goed in die balance, of als misschien een discrepancy, moet ik nou een investigation in zien wat hij discrepancy. Hoeveel was kan je niet dan misschien 13.000, maar op jouw report was je 1.3.000. Verstaan je? Nou, als een butter van op de schip. Maar hij is wel eens 1